Zo, we staan op het punt om uit te checken van het Pulitzer Amsterdam. Ik heb 24 fantastische uren beleefd hier en daar wil ik jullie toch even meenemen in die reis. Gistermiddag begonnen, aangekomen met een fantastische 2-gangen lunch in het Jans restaurant. Mooie beef tartare om mee te beginnen, eitje erbovenop. En vervolgens een lekkere pasta truffel. Mooie entourage. Begin rustig, maar de zaak liep vrij snel vol. Op een gegeven moment waren er zelfs geen plekken meer. Ja, het is natuurlijk een van de hotspots hier in Amsterdam en dat was ook wel duidelijk merkbaar. Wat enorm opviel was de enorm vriendelijke bediening. En dat is toch wel zeer onderscheidend, de gastvrijheid. Je kunt nog zo lekker koken, maar de gastvrijheid bij het personeel sprong er zeker bovenuit. Geaperitiefd in de Pulitzer Bar. Staan bekend om hun cocktails. Je zag heel veel mensen cocktails drinken. Wij dronken een glaasje bubbels, een glaasje champagne van het huis. Om ook zeker in de sfeer te komen van het avondprogramma. Want daarna hadden we het geluk, de eer om het Prinsengrachtconcert 2018 bij te wonen. Van toch wel op een heel mooie plek. Een van de boten van dit Pulitzer die toch wel pal voor het podium lag. En de reden waarom we met Chapeau dit weekend of deze keer erbij waren, was de hoofdact. Want de hoofdact waren de gebroeders Jussen uit Limburg. Ooit mag doen, ooit als je jaren verder bent. Dus het kwam eigenlijk iets eerder dan gedacht. Ja, maar ja, want nu is die droom uitgekomen. Wat moet je nou nog? Nee, niks. We kunnen vredig sterven. Dus, Voordat het zover is willen we nog wat horen. Ga zitten. Met z'n Het was wel een unieke sfeer met al die tientallen, misschien wel 100, 200, 300 boten, al de mensen op de kades. Het gaf toch wel een kippenvel moment. Dus, en dat allemaal net voor het Pulitzer Hotel in Amsterdam. Heb je een keer de kans om dat mee te maken, doe dat zeker. Het is op zich gratis toegankelijk, de kades en dergelijke. Volgend jaar is er weer een nieuw Prinsengrachtconcert. Daarna waren we nog uitgenodigd op de afterparty, de cocktailparty. Althans de drink. Ze kunnen natuurlijk in het Pulitzer niet de boxen gaan openzetten. Want het is en blijft een hotel. Top 5-sterren hotel. Kamers zien er gelikt uit. De servers, ik noemde net het Jans. Maar eigenlijk van al het personeel. Van de bagagisten tot de receptie. Alles staat in het teken van de gast staat centraal. Prachtige kamers, alles is aan gedacht. Van de paraplu's tot de dingetjes op de badkamer. Noem het maar op, tot de spiegels, alles is afgewerkt. En ook het hele hotel straalt een bepaalde huiselijkheid uit. Je hebt niet het gevoel alsof je in het hotel zit. Je hebt het gevoel alsof je de huiselijkheid van thuis hebt, maar dan met een topservice waar je zelf niets in hoeft te doen. En dat komt eigenlijk omdat het ook meerdere oude herenhuizen zijn die aan elkaar zijn gekoppeld als een hotel, waardoor je een heel huiselijke sfeer krijgt. En dan 's ochtends afsluiten met het ontbijt. Dat is ook op niveau. Je krijgt een hele menukaart met mogelijkheden die je allemaal kunt bestellen. Dat zit ook allemaal in de ontbijtprijs. Wordt allemaal live gekookt en geprepareerd. En het buffet op zich is ook fantastisch. Dus ja, er is een tijd van komen, er is een tijd van gaan. Wij moeten nu helaas afscheid nemen. Maar wij zullen hier zeker nog een keer terugkomen.